Goedemorgen, nou ja, eigenlijk goedemiddag. Het is maandag 31 oktober, happy Halloween. Het is 12 uur nu en wij stappen net in de auto. En dan gaan we naar Typhoon Lagoon, we gaan lekker zwemmen. We hebben het een beetje rustig aangedaan vanmorgen. Want ja, het was een late avond natuurlijk gisteren, dus we gaan lekker op stap. Naar Typhoon Lagoon en dan vanmiddag waarschijnlijk naar de Hollywood Studios. Dus off we go!
Typhoon Lagoon. Het is lekker warm, zonnetje schijnt, tropical vibes. Ja, we hebben al wat glijbanen gedaan, we hebben even gezwommen. We dachten dat we op tijd terug moesten naar het huisje, want er komt een technicien, hoe noem je dat? Elektricien, een airco-chien. Er komt iemand even naar de airco kijken, want die werkt niet helemaal goed. Dus we dachten dat we daarvoor terug moesten naar het huisje, maar dat is niet nodig. Dus dat is hartstikke fijn. Dus we gaan even op zoek naar een lekker ijsje. En een drankje. En dan gaan we nog wat glijbanen doen. En dan gaan we vanuit hier straks direct door naar waarschijnlijk Hollywood Studios. Maar voor nu nog lekker even chilly vibe. Is heerlijk. Oh ja, don't mind me gilling on the glijbaan. I'm sorry. Alright, well let's get this started. How many we got? 1, 2, 3, 4. Kijk, dit is another piece of koek. Nu toch die hoge fluit. Dan moeten we ook nog even. We kunnen hier dus ook nog trick or treaten. Ik weet niet of we het gaan doen. We hebben te veel candy. Maar hier kun je dus vanmiddag tussen 3 en half 4 ook nog trick or treaten. So we're gonna do a little snack. We hebben 2 ijsjes besteld. Dole Whip ijsjes en Hey Hey Cone. Dus dat is van de film Moana's, de haan. En iets met lime. Dat is lekker verfrissend. We wilden ook een of andere cocktail kopen. Maar je moet hier dus sowieso je idee laten zien. Maakt niet uit hoe oud je bent. En we gezien we al stokoud zijn, dachten we dat niet nodig was. En dan moeten we weer helemaal naar het andere park terug om een idee te halen. Want die hebben we hier natuurlijk niet op zak. Dus helaas geen cocktailtje nu. Maar lekker ijsje. Misschien gaan we zo nog even kijken voor de trick or treating hier. Want dat begint over 20 minuten. Is niet helemaal duidelijk, maar ja, een soort van trick or treating gaan ze doen. Het is natuurlijk vandaag Halloween. Dus we zijn ook benieuwd of ze in het andere park zo meteen nog wat hebben. Maar dat gaan we zo meteen zien. Nu eerst maar even wachten op de lekkere ijsjes. Too.
bushy, bushy blonde haired dude, serving USA. You'll catch him sipping at Del. Ventura County line. We're waxing down our surfboard. We can't wait for June. We'll all be gone for the summer. We're on safari to stay. Tell the teacher we're serving, serving USA. Hang your knees and fall inside, outside, Pacific Palisades. Gaan in met banden. En daarna willen we nog even naar het grote zwembad, want zo om de tijd komt er zo'n enorme golf en die hebben we nog niet gehad. Dus we willen nog even goed verzuipen hier. Zo, we zijn er hoor. We zijn in Hollywood Studios. Hier kunnen we nog tot een uur of negen ons volgens mij vermaken. En hier hebben ze ook nog zo'n eindshow, dus gaat helemaal goed komen. We gaan even kijken of we ergens wat kunnen eten. En ja, wat voor attracties ze willen gaan doen. We hebben nog geen idee. We have a drink. We have some shrimp tacos with nasty beans. Weer een van die balletjes, weer de Halloween versie. Refreshing. Lekker shrimp tacos gegeten. Nou, het was niet zo heel veel, maar ja, het was wel lekker. Ietsje spicy, dat was iets minder, maar het was lekker. Het drankje was ook lekker. We lopen nu naar Toy Story Land. Daar zijn we nog nooit eerder geweest. En daarachter ligt Star Wars Land. Dus dat schijnt helemaal super mooi te zijn. Ik heb de films niet gezien, dus ik weet niet waar het over gaat. Maar het zal wel heel leuk zijn. Dus we gaan langzaam die kant op.
wachten. Maar daar moet je toch gewoon een kaartje voor hebben? Voor Smugglers Run bij hoe heet het hier ook? Star Wars. Hey, ik heb geen idee waar het allemaal over gaat, maar komt vast helemaal goed. Volgens mij gaan we naar ruimteschipbestuur of zo. Ik hoop niet dat het een te enge motion simulator is dat we straks de hele boel weer uitkotsen. Nou, anders kunnen we twee keer genieten van onze taco's. Doing. Het is een soort mislukte pinguïn. Zo, zijn we weer. We zijn in Smugglers Run net geweest bij Galaxy. Ja, ik vond het wel leuk, maar ik had er wel ietsjes meer van verwacht. Het was gewoon een simulator met knopjes onderweg. Dat was wel grappig, maar ik had daar iets meer van verwacht. We hebben nu de Graveyard Cupcake. Een lekkere cupcake, denk ik, hoop ik. Met iets van Oreo smaak. Hij ziet er wel heel schattig uit. Het is voor Halloween en het is natuurlijk vandaag de 31ste. Dus alle Halloween dingen kunnen we nu nog demen. Want morgen verandert alles hier in kerst. Dus dan moeten we weer opnieuw losgaan. Ja, we gaan hem proeven. We zijn heel benieuwd. We waren zo overweldigd door de cupcake dat we het helemaal niet meer hebben laten zien hoe we het opgegeten hebben. Het was super lekker. Chocoladecakeje met Oreo foam erop. Ik ben blij dat we hem gedeeld hebben, want die was echt machtig. Het is nu moet je in een motion simulator gaan, dan braak je hem weer uit. Nee, we gaan waarschijnlijk naar Mickey & Minnie's Railway Runaway. Geen idee, ik weet ook eigenlijk niet precies wat het is. Waarschijnlijk een soort Ratatouille attractie. We gaan even kijken. Nothing but the wrong. And I'm right now in the wrong.
excited to see Mickey's latest sensational picture. Just hear those people cheer. And look, there he is, the star himself, Mickey Mouse. And there's his sweetheart, Minnie Mouse. No capes. Shoot her. Studio's uit. We hebben nog een souveniertje gescoord. Een Disney Halloween beker. Mickey pompoenhoofdje beker. Superleuk. En vanaf morgen is er waarschijnlijk niks meer te verkrijgen, want het is alles kerst. Yay! En wij gaan morgen heen naar Magic Kingdom. Yay! En dan gaan we lekker ontbijten. Top. Het is nu 9:15. We lopen nu richting de auto. En waarschijnlijk rijden we nog heel even langs Disney Springs. We wilden eigenlijk ergens gaan trick-or-treaten in een celebration of zo. Maar dat is dus allemaal een soort van afgelopen. Dat was allemaal maar tot een uur of 8 à 9. Dus dat gaat hem niet worden. Dus we gaan nog heel veel naar Springs en daarna gaan we naar huis toe. Gaan we lekker in het bubbelbad. Zo, we zijn nog even in Disney Springs. Dat kan natuurlijk niet onder zo'n bezoekje aan Walt Disney. Vorige keer, 4 jaar geleden dat we hier waren, was deze hele winkel in verbouwing. Dus toen was snel, maar begaanbaar. Nu hebben we de volledige versie. Het is enorm. Oh, we hebben in wat winkeltjes gewandeld. Walt Disney niet te betalen. De inflatie heeft hier ook toegeslagen en Spirit Jersey is $80 op zijn minst. Iets meer dan €80 voor een trui. Ik weet het niet, jongens. We zijn nog even bij de Basin geweest. Allemaal lekkere scrubjes geprobeerd. Daar ga ik zeker wel nog terugkomen wat halen. Maar ja, het is nu 11 uur. Onze voeten zijn nog steeds wel een beetje beurs. Sowieso na gisteren bijna 20 kilometer gelopen. Nou, nu hebben we er ook alweer aardig wat kilometertjes op zitten. En de hele dag nog een grote kak in dat waterpark, dat helpt ook niet mee. Dus we zetten lekker koers naar huis. En dan gaan we lekker in de hot tub. Zo, we hebben net nog lekker even in de jacuzzi gezeten. Even gedoucht. En nu gaan we lekker slapen. Morgen. Bij tijd op, want volgens mij gaan we ontbijten in Magic Kingdom. Check, check, double check, geen idee. Maar goed, dat zien we wel. Het was weer een leuk dagje. Lekker gevonden en gedaan en lekker slapen. Bedankt voor het kijken. Halloween is voorbij. Morgen gaan we naar de kerst. Yay! Welterusten!